goed, hè? Bij de eerlijkse lintjesrein krijgt Cor van de Veen uit Damwoudt dit hier een koninklijke onderscheiding. Van harte gefeliciteerd. Hij wordt beneemd daar lid in de orde van Oranje Nassau. Ik dacht, je wordt niet bijzonder verder, maar ik ben blijkbaar ridder. Hartstikke mooi, hè? Ja, totaal onverwacht, ja. Zijn vrouw Nel die hier er ook even lastig mee. Ze kon de trin net binnenhouden. Heel bijzonder, ja. Wat ik eerlijk ben, ik ga het altijd zijn. Hij verdient het, een lintje. Hij is bijna 50 jaar actief hier van het Sjerke in Damwoudt. En had van allerlei dingen die in als adeling, kerkredmeester. Ja, en bijna onafgebroken. Nou ja, dat is gewoon zo waardevol dat ze zijn haar. We vregen je een lintje aan en dat is stakend. En de echte complotmaker, waar zit hij? Ja, Sjojere. Wij hebben het hier in de kerk hier zitten. 2 jaar ben we samenvoegd, gereformeerd, hervormd. Nou, dat was voor u de tijd om te zeggen, nou neemt de volgende generatie door. Maar dan mag je wel even zorgen dat dit netjes aansluiten. Nou, volgens mij is dit erbij. Burgemeester Anja Haga die rieke de onderscheiding uit in het schoolplak in Damwoudt. En Cor die wieder mij een smoes naar taal lokken. Dat had de Ben even die had zijn dat we niet langer ook zo'n even te reden. Dus die kwam in de huis en hij had de schoon aan en wij zelf even ineens zitten reden. Maar hij en hem. Hij rent meestal lekker in zijn kloffie om, lekker op het tuin. Net alle netjes te klingen aan. Nou ja, we zijn voor deze gelegenheid, maar we natuurlijk wel even netjes in de klingen. Dan kunnen we hier net op een slof van heen. Nou ja, als je daar voort gaat, dan ga je net in de zuterige klingen voort om samen te zeggen. Dus nee, hier nog geen argwaan wekt. En we hoorden net je voordringen. Dus we moesten om het gebouw heen. Dus hij kon echt niks zien, had de mensen kunnen winnen of iets. En hij zocht je boten vlagjes en nou, we moeten binnen ben. Hij kwam je binnen en zei, waarom hingen je slingers? Waarom zitten al die mensen hier? En hij hield nog heel tijd net in de gaten. Dus pas toen ik echt warm in de hand joeg, ik denk dat toen pas bij hem een beetje het besef kwam, oh jee, er is meer aan de hand. Hij liet net zo gauw wat merken. Maar ik ga hem nou even vragen en hij roept altijd binnen hele prutte dingen normaal. Want ik vraag je, hoe vies doe dit, hoe vies doe dat? Normaal. En hij zei, nou, dit is net normaal. Dus dat weer wel heel bijzonder. En wat het extra bijzonder maakt is dat Cor de enige in de gemeente is die dit hier een lintje krijgt. Dat rokoert ik mooi op een plak waar hij ook heel actief is. Want ja, als er dan toch maar één is, toen zei ik, nou dan moeten we het net in het gemeentehuis doen. Dat is een beetje kil en afstandelijk. Dan doen we het gewoon mooi op een plak wat van hem belangrijk is en wat voor hem ook goed viel. Dus het mooier. Hartstikke mooi, hè? Ja.